Ik ben nu op een leeftijd gekomen dat ik iets aan mijn lijf, aan mijn gezicht wil laten doen. Maar ik wil nog niet spuiten of snijden. Nee, dat mag ook niet van jou, toch? Nee, niet spuiten. Niet spuiten, nou een beetje snijden, dat kan geen kwaad. Maar goed, daar ben je nog niet aan toe, dus dan doen we dat niet. Ja, en vandaag gaan we... Wat gaan we doen? Bindweefselmassage. En dat is iets waar ik heilig in geloof. Dat kan ongelooflijk pijn doen. En als het goed gebeurt, ja, dan werkt het heel probleemoplossend en gaan zelfs rimpels in je gezicht minder worden. Er is maar één bindweefselkoningin van Nederland. En dat is... Anjushka. Heb jij die verdovingscreme op je been of niet? Hallo. U had een afspraak? Ja. Het was puur toeval als ik hier was. Puur toeval. Nee, maar luister, kom je hier vaker? Nou, dit is de derde keer volgens mij. Maar vind je het lekker? Het is helemaal niet lekker. Ja, ik vind het wel lekker. Nee, maar hij houdt alles van wat keihard is. Keihard. Ah. Alleen benen en gezicht. Ik ga kijken, ja? Oké, we gaan kijken. Sterk. Dank je. Pak ze lekker aan, hè? Anjushka, vertel even, waarom is bindweefselmassage goed? Je hebt bijvoorbeeld zoals nu, heb je verklevingen gewoon in je benen. Nee, heb ik helemaal niet. Elke vrouw heeft dit. Ja, horen jullie dat? Elke vrouw heeft dit. Ja, maar de een heeft het wat meer dan de ander. Heeft zij heel veel celluliet? Ja? Nou, wat is dit? Het gaat zo op de man af. Ik vraag haar of jij veel celluliet hebt. Nee, ja, maar dat heb ik wel verstaan. Jij hebt bijna niks. En wat zijn meer de probleemzones bij vrouwen en wat zijn meer de probleemzones bij mannen? Bij vrouwenbenen natuurlijk. Bielen, buik, rug, nek. Ja, eigenlijk het hele lichaam. Bij mannen, hè? Alleen hun nek. Kijk, laat hem niet zien, Benjamin Robic. Ja. Ja, dat ze schrikken van jouw benen. Ze schrikken heel erg van jouw benen. Hoor ik net. Ja, kom, ik heb ooit een Poolse vriend gehad, dus ik versta dat wel een beetje. Oh ja, maar ja, hoe moet jij hier nu tussen komen? Oh, dat kan niet. Oké. Okay. Sorry, schat. Nee, het blijft gewoon liggen. 100 kilo. Gewoon er niet opstaan. Die arme vrouw met de kant. Nou, ga maar liggen. Oh. Ja? Zo. Oh, gaat het? Gaat het? Hij wordt geslagen. Leeft hij nog? Hij slaapt? Ja. Hoe kan dat nou? Slaap je nou? Dat is toch heel gek dat iemand zo... Slaapt hij? Ja, maar dat is toch heel raar. Je kan toch niet in één keer oud zijn? Weet ik wel, ga slaan. Luister aan. Ik ben mijn koma. Kom op. Let op. Nee, maar... Ja, maar dit vonden we eng hoor. Ja. Ik dacht dus dat je dood was. Ik dacht... Dood door bindweefselmassage. Het is ook dat repeterende, dat is, ach, dat is heerlijk. Ja, het is altijd fijn voor autisten. Ik moet even diep ademhalen. Oké, en hoe gaat het met Marco? Heel goed, dank je. Ja? Ik ga met zelfknap een beetje jouw billetjes masseren, goed? Oké, ja, heel goed. Dat waren de zuignappen? Ja. En niet... Is niks anders? Nee, dit, kijk, dit is... Dat ook. Dat is allemaal zuignappen. Vooral nou, wat heb je een lucht, kind. Mag ik dat eens proberen? Oh, ja, probeer je maar. Bent... Ja, want je denkt, het is zo makkelijk. Ja, ik probeer. Niet zo hard! Volgende keer voor die behandeling moet je die uien en die bonen niet doen. En
kijk, ik laat je nog iets zien. Kijk, kom maar. Kijk, die. Zo. Zo, ja. En. Oké. Okay. Oh, ja. Okay. Wat is dat? Wat is dat? Oh, mooi. Ja, vind je die is makkelijk. Die kan je gewoon makkelijker bedienen. Ja, maar wat is het? Zuignap. Dat is een zuignapje. Ja, dat voel ik. Doet het pijn of niet? Doet het pijn? Voel ik het goed? Ja, heel goed. Heel goed. Kijk. Ik vind dit heel interessant. Oh, oh. Schat. Ja, ik vind je hebt een natuurtalent. Dankjewel. Ja? Ja? Hebben jullie overleefd? Jazeker. Ja. En, hoe was het? Intens. Heel intens, maar heel goed. Nou, ik vond het heel gezellig dat jullie zijn gekomen hier. Ja, dat is heel fijn. Ik ga wel het hele weekend aan je denken. Dank je. Oeh. Dag, lieve. Ah. Doei, schatjes. Doei. Doei. Tot gauw. Doei. Oeh. We zijn gewoon in elkaar geslagen. Gloei. Ja, maar ik kan me echt voorstellen dat het echt wel helpt als je dit vaker doet. Ja, absoluut. Het is even pijnlijk in het begin, maar daarna top. Ik sliep er zelf bij. Ik dacht dat je dood was. Nee, nee, schat. Dat ziet er anders uit. Heel rommelig. Ja. Dit is best wel goed. Moet hij lagen? Ja, ja, Tamara. Ja, niet te veel hoor.